a plunger to effect just that. But our explosives operator and rookie fireman were not to know that everything from their apparatus to their status would be at stake. Explosives expert Davy van Heerden did know. Niemand moet aan die ding druk nie. As die ding ingedruk word, ek is binne in die huis en dan sien ek my gat nie meer, hoor. Reg. Sit julle ding oppas, hoor. Ek net gou kyk hierso. Draad lyk reg hierso. And to put the cherry on the top, Abdul Razbanja was there to make sure that the action started long before it was scheduled to happen. Yeah, good morning, my friend, man. I'm a bit lost. You see, this is not my country. I'm looking for honeydew leather and upholstery. I'm looking for shoe shining equipment for my shoes, you know. But maybe this gentleman can help me. Yes, you. No, look at that. You see, that's my business. You must take pride in your job. Don't you take pride in your shoes? Look at that, man. No, look at my shoes. Okay, also a bit of dust, but I clean them for you one time, eh? 50 cents GST. Unnoticed, Davy left the house. I make you sit on my little box. You sit down on a little box like that. Oh, shit! Oh, no! No! Hey, I'm getting the hell out of here. Oh, Hey, je kunt dit op je... Zo'n kom terug hier als een man in naar je huis! Kom terug hier, joh! De politie is hier! Kijk, kom terug, joh! Hey, kom help eens op! Kom help eens op! Ik kruis mannen onder mijn goed uit! Hij gaat kraken op met de zinstof! Kom, kom, mas! Je was het, kom! Los uit! Los uit, dan! Stand erop! Ik kan niks zien op binnen. Ons moet spijt, kom! De boys is groot vandaag. Voor die lijnen, we trekken liever naar jou toe. Gauw, gauw! Oké, je wat, right! Kom, wij spelen dit en we krijgen op vast! Hurry, stil vast! Kom vast, stop wat er komt! Los, kom! Wacht, kom eens op, kom! Als ik eens keer, dan druk je die dan af en je houdt onder de VOC. Kut broek! Klaar, kom maar, blij daar! Oké, dat is je skeer, ja, oké. Hier is oké, je rit op, oké, je water aan het skeer! Wat een skeer, man! Los, ik maak het niet zo! Wat gaan hier? Hey, look at that! Hoi, What the? Yes, bring the water! Water! Hey! Water! Open the bloody water! Hey, wat zeg je? Hurry up, what is it? Oh, Ellen! Hey, don't die! Suddenly, the big chief arrived, and everyone tried to explain his way out of this enormous mess. Ik heb kolen meer te doen. Jullie oud. I tell you no! Zit op die dit en blaas. No, listen. Ken je jullie, man? Johnny! Kijk, ken je alles alles op. Ja, Hier ik ken je hier geweest. Dus Leon Schuster, man! Dat is alles een Hallo, Johnny! Sorry, Johnny! Johnny!